We zijn verheugd om de eerste zending uit België te verwelkomen, geregeld door Hugo en Esther. Het is ons een genoegen om uw hoogkwalitatieve duiven voor dit seizoen te ontvangen. De duiven zijn veilig aangekomen. Ze zijn actief en gezond. Ze hebben uitstekende verzorging gekregen om een sterke conditie te behouden. We kijken uit naar een aanhoudend succes dit seizoen.